Span? Nou, gezonde spanning. Dus, mooi weer, lekker knallen. En dan zien we het wel, Jan Vincent. De spelers? Nou, ik denk hetzelfde. We zijn bezig met iets en nou, vandaag is de laatste van die serie. Voorlopig, hoop ik. Dus we gaan ervoor. Als er nou wat bij je brengen kent, hoe het, het gevoel om kampioen te worden, want hoe wist het? Nou, ik weet het. Het was een 92, maar daar heb ik niet een echte bijdrage aan gehad. Dus, maar de jongens moeten het doen vandaag en nou, dus ik denk dat ze zin hebben. Dus we hopen dat het goed komt. Succes. Dankjewel. Sander, hoe ligt het? 2 keer kampioen dit weekend? Ja, dat is wel heel legendarisch wezen, ja. Wat voor gevoel heeft erbij nou? Nou, eigenlijk heel ontspannen, heel rustig, heel ja. Het is eigenlijk het mooiste wat er is, want het is mooi weer. En je speelt ergens op de laatste speeldag, dat is wel, daar doe je het voor, daar ben je wel sportman voor. Hoe binnen spelers? Ook rustig, ja, we hebben net even gegeten in een hotel en een stukje gelopen, gewandeld. Ja, dat is niet echt het allerleukste wat er is natuurlijk, het is een beetje tijd doden, maar ja, dan zit je wat te ouwen en wat te lachen en dat is gewoon heel ontspannen, heel leuk. Dus eigenlijk net iets zeer gespan qua zenuwen. Nee, maar kijk, weet je, deze wedstrijd, dit hebben we eigenlijk al 7 weken. Want als je 1 keer verliest, dan ben je weg. En we hebben nou 6 op rij gewonnen. Dus eigenlijk heb je 6 keer alles of niks gespeeld. Nou, dat is precies zo'n wedstrijd. En we hebben ook gezegd van ja, deze wedstrijd moet je hetzelfde eigenlijk spelen zoals die vorige 6 wedstrijden. Want daarom staan we hier ook nu. Ja, omdat je gewoon lekker fris en vrij op de aanval speelt en dan kijken wat schip strandt. En daar zijn we heel goed. Dus als we dat nou gewoon normaal kunnen opbrengen, dan denk ik dat we hier sowieso winnen. En dan maar nou wat je het Volendam die in had. Ja, maar goed, ik denk niet dat ze daar gaan winnen. Dus een feestje straks? Voor mij iets minder groot feestje, omdat ik zaterdag weer moet. Maar ik denk voor iedereen uit de selectie en iedereen die bij Cambuur werkt en die Cambuur een warm hart toedraagt. Ik denk dat iedereen wel een weekje compleet aan de kloten gaat, ja. Succes. Dankjewel.